het had de aanroende nachten bij u net het meeste versen. En dat kwam ik door de bewolking. En dan merk je weer, het moet echt sterhelder wezen, wil je dan die lege temperaturen krijgen. Wil een liets vleesje hier op de balse veert, maar het zal aanroen wezen. Morgen een dag met sneeuw en daarna de hegere temperaturen. Ik zet het op een richtje. Joen en vannacht. Flink opklarings, vooral eerst. En dat jouwt een temperatuur tussen de -1 en -4 graden. En dan let er vannacht alles een wat meer bewolking en de wind helpt ik aan. Eerst nog rustig, maar let er vannacht vrij krachtig of krachtig in het kustgebied en komt dan uit zuid-zuidoost van. Morgendag, we beginnen in de maand nog maar droog waar, maar de lucht berint. En ja bij de maand of later in de maand, maar vooral in de midden en van een paar miljoen sneeuw. En het kan wel eens 5 of 6 centimeter worden. Dus oerlijst werd het verkeer, kon ze op gladens, een waarschuwing van min zicht terug sneeuw. En de temperatuur nu daar om de beide +1 graad hinnen. De wind krachtig rond het betiden misschien wel in het kust- en watergebied. En de wind maakt het gloepende koud. Ja, het viel dus flink koud aan. Morgen hebben we na de sneeuw misschien nog wel even kans op wat ijzel. En de temperatuur in de nacht 0 of -1 nog altijd niet kans op gladens. Maar dat is aanroen op vrijdag, sneeuw en sneeuw. Want dan zullen we de temperaturen op in naar +4 op vrijdag, +5 op sneeuw, +6 op sneeuw. In de nachten 0 of +1, misschien hier en daar nog wat gladens en donkere dagen bewolkt waren. En hoe het nou verder gaat, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.